Ze zijn begin 20 en staan terecht vanwege het overlijden van 2 van hun 3 kinderen. De 2 baby's van het jonge stel overleden een jaar na elkaar onder verdachte omstandigheden. Verslaggever Rick Bolt vertelt straks meer over deze zaak. En verder in deze Zeeland nu. Kans op nieuwe hoteltoren Goes is klein. En deze Maria heeft last van schimmel. Goedenavond. 2 jonge ouders uit Goes worden door het Openbaar Ministerie verantwoordelijk gehouden voor het overlijden van 2 van hun 3 kinderen. Wat er precies is gebeurd, is nog onduidelijk. De kinderen waren 1 maand en een half jaar oud toen ze overleden in 2022 en 2023. De politie heeft na het overlijden van het tweede kind op 5 juli onderzoek gedaan in de woning in Goes. Na verder onderzoek wordt op 3 juli van dit jaar het stel aangehouden. Ze worden verdacht van mishandeling en slecht zorgen voor een kind met de dood tot gevolg. Gisteren stonden ze voor het eerst voor de rechtbank tijdens een voorbereidende zitting. En hier in de studio justitieverslaggever Rick Bolt. Ja, ik zei er net al, er is nog veel onduidelijk. Wat is er wel duidelijk? Wat duidelijk is dat het Openbaar Ministerie in ieder geval goed onderzoek heeft gedaan, of stevig onderzoek heeft gedaan. De ouders zijn meerdere keren gehoord, maar ook hun telefoons zijn afgeluisterd. Er is afluisterapparatuur in een huis en in een auto geplaatst. En ook zijn er 190.000 berichten tussen de ouders onderschept. Ja, zitten de ouders eigenlijk nog vast? En de rechtbank besloot gisteren dat de ouders wel vrij mogen komen, maar dat ze wel moeten meewerken aan een aantal onderzoeken, waaronder bij een psycholoog. Ook mogen ze wel hun oudste dochter zien, maar alleen onder begeleiding van een professional. En ze moeten verplicht aanwezig zijn bij de inhoudelijke behandeling van hun zaak. En die staat gepland in het voorjaar van 2025. Dat duurt nog wel een tijdje. Rick, dank je wel. 2 Middelburgers zijn aangehouden in verband met een steekincident gisteravond op het station van Middelburg. Daarbij raakte een 41-jarige man uit Arnhem-Muiden gewond en is met onbekend letsel naar het ziekenhuis gebracht. Aan de steekpartij zou een ruzie in de trein vooraf zijn gegaan. De aangehouden mannen zijn 27 en 29 jaar oud. Raymond van Berkel wandelt 180 kilometer voor het goede doel. Hij is zijn tocht gestart in Rosmalen en loopt naar de camping van zijn vriendin in Sint-Kruis. Hiermee haalt hij geld op voor vrouwen met borstkanker. Mijn vrouw heeft zelf ook borstkanker. En daar hebben ze de borsten van geamputeerd. Lymfeklieren. En als ik zie wat die even mee moeten maken, is deze het minste wat ik kan doen. Raymond loopt met een goede vriend, zijn hond en een zware bolderkar. Hij wil het koste wat kost halen, maar heeft het momenteel ook zwaar. Dus ik loop nu ook op mijn slippers, want mijn voeten zijn helemaal kapot. Mijn teennagels liggen eraf. Maar ik wil er zaterdag in Sint-Kruis aankomen. En dat gaat gewoon lukken. Zijn doel is om €5.000 op te halen en dat is hem al bijna gelukt. Het kabinet ziet het als een van de oplossingen voor het tekort aan zoetwater. Het aanleggen van ondergrondse zoetwateropslagen. Overtollig regenwater wordt daar opgeslagen en kan dan in periode van langdurige droogte worden gebruikt. In Stavenisse wordt al proef gedraaid met dit systeem. Het systeem werkt als volgt. Het regenwater wordt opgevangen in de grond en niet langer via het riool afgevoerd naar zee. Het wordt hier eerst opgeslagen en gezuiverd door een mix van schelpen en mineralen, waarna het wordt opgeslagen in een grote ondergrondse zoetwaterbel. Op een later tijdstip kan het dan gebruikt worden voor bijvoorbeeld de landbouw, sportaccommodaties en parken. Het feit dat er hierbij gebruik wordt gemaakt van schelpen en mineralen heeft een duidelijke reden. We gebruiken schelpen omdat schelpen hele mooie eigenschappen hebben om niet alleen water op te slaan, maar ook om water te zuiveren. En een mineralenmengsel om ook allerlei opgeloste stoffen zoals zware metalen en minerale oliën die in afstromend hemelwater zitten, doordat het meespoelt van een dak of van een erf of van een weg. Dat halen we eruit, zodat we het water weer enerzijds goed kunnen hergebruiken. Of op die kwaliteit brengen dat je het ook in de diepere ondergrond kunt infiltreren en daar eigenlijk een zoete bel op kan bouwen. Landbouwbedrijf Van het Hof vindt het belangrijk dat dit onderzoek plaatsvindt. Wij moeten onze oogst kunnen garanderen, opbrengst en de verzilting neemt alleen maar toe. Dus hier hebben we een oplossing nodig voor de toekomst. Ook de gemeente Tholen is nauw betrokken bij dit project en denkt dat dit een oplossing kan zijn voor het droogteprobleem op het eiland.
Zeker in gebieden waar je de beschikbaarheid op dit moment ook gewoon niet hebt, kun je hele mooie verbindingen maken. Door dat water eerst op te vangen, te bewaren en straks ook weer te gebruiken of ter beschikking te stellen. Heb je gewoon kansen om uiteindelijk, want gedurende een heel jaar valt meer dan genoeg water. Alleen we hebben het in bepaalde periodes van het jaar niet ter beschikking. Nou, wanneer we die periodes kunnen gaan overbruggen door dat te bewaren, ja, dan heeft dat ontzettend veel kansen. Van Leeuwen denkt zelfs dat dit voor zo'n 175 kernen in Zeeland een uitkomst kan zijn. Zeker waar je de combinatie hebt over bebouwd gebied en daar vrij dichtbij agrarisch gebied en ondernemers die daarin actief zijn, daar is het ontzettend kansrijk. En zeker wanneer de aanvoer van zoetwater, oppervlaktewater niet haalbaar is, zijn dit gewoon hele mooie oplossingen waarbij we denken dat heeft potentie voor heel Nederland. Maar of het daadwerkelijk haalbaar is, hangt volgens Van het Hof af van meerdere factoren. Technisch moet de grondlagen in orde zijn. Het moet financieel haalbaar zijn. Maar ook op gebied van beleid, vergunningen. Ja, wanneer dit echt op grote schaal toegepast gaat worden, dat is niet te zeggen. Enthousiaste reacties. Ik praat erover verder met Erik Holm. Ja, Erik, ik kan me ook voorstellen dat dit systeem nog best wel wat voet in de aarde heeft om bijvoorbeeld aan te leggen in bestaande woonwijken. Ja, klopt. Ja, naast dat er nu momenteel gekeken wordt of het haalbaar is, juridisch, financieel, technisch, moeten er in bestaande kernen en dorpen heel veel aanpassingen worden verricht om dat systeem toe te passen. Het regenwater moet apart opgevangen worden. Het moet vervoerd worden naar zo'n onderaardse bel. Ja, en of dat gaat lukken, dat is nog maar de vraag. In nieuwbouwwijken werkt dat anders, want daar kun je natuurlijk tijdens de bouw dat systeem meteen aanbrengen. Ja, er loopt dus nu een onderzoek. Hoe lang duurt dat nog? Ik denk tot het eind van het jaar. Daarna worden de resultaten bekeken, besproken. En dan is het pas duidelijk of het systeem daadwerkelijk ook toegepast kan worden in de praktijk. Nou, nog heel wat uit te zoeken dus. Erik, dank je wel. In Axel is stilgestaan bij de bevrijding van het stadje. Vandaag 80 jaar geleden door het Poolse leger. Bij aanwezigen roept het nog veel herinneringen op. We hebben 4 dagen onder de grond gezeten. De Poolse soldaten die liepen door de straat. En wij kwamen uit de schuilkelder gekropen. Ik heb zoveel verdriet gehad en bang geweest. Vooral de gevechten hier, wat 3 dagen heeft geduurd. Met meer dan 100 Poolse militairen die hier om het leven zijn gekomen. En dat moeten we blijven onthouden en daarom moeten we blijven herdenken. Het houten Mariabeeld in Overzande is aangetast door een schimmel. Daarom is het beeld nu weggehaald om het probleem te kunnen verhelpen. Het is een tegenslag voor de parochie, omdat het beeld er nog maar 3 jaar staat. Nou ja, we waren wel door verrast. En toen we wat op onderzoek uitgingen, bleek het een zwavelzwam te zijn. En die is behoorlijk bedreigend, ook voor levende bomen, maar ook voor ons beeld. Die holt het eigenlijk van binnenuit uit. Dus we moeten daar eigenlijk snel actie op ondernemen. Het Mariabeeld is nu naar een houtdokter in Schravenpolder gebracht om de schimmel te kunnen verwijderen. Het beeld wordt aan de buitenkant behandeld met een bepaald spul, zodat die zwam niet meer kan groeien. Maar van binnen wordt het beeld onder druk met injectoren geïnjecteerd. En ja, ik neem aan dat dat ook wel een tijdje nodig zal hebben om zijn werking door het hele beeld te krijgen, zodat die zwam niet terug kan komen. En wanneer het beeld weer terugkomt is nog niet duidelijk. De kans dat hotelketen Van der Valk een hoteltoren mag bouwen aan de westkant van Goes is kleiner geworden. De gemeente heeft sowieso grote bedenkingen bij hoogbouw in de stad en heeft een bouwhoogtevisie opgesteld. En vanavond valt daarover een besluit. Hoogbouw in Goes, waar mag het wel en waar niet? Dat was tot nu toe niet duidelijk en daarom komt de gemeente met de zogeheten bouwhoogtevisie. Maar hoe hoog is hoog genoeg? Wij als PvdA GroenLinks vinden 40 meter eigenlijk wel de max. Is rond de 20 meter? Laten we zeggen 40 meter voor Goes vinden we een mooie hoogte. Het voorstel is nu om in verschillende wijken verschillende hoogtes toe te staan. In het historische centrum wordt 15 meter de maximale hoogte. Maar langs de Deltaweg ten westen van de stad wordt dat 60 meter. En laat dat nou net de plek zijn waar Van der Valk een nieuw hotel van 55 meter wil neerzetten. Tot verdriet van mensen die in de buurt wonen. Dat is heel goed te zien vanuit het dorp. Daar is geen ontkomen aan. En dat vinden jullie vervelend? Dat vinden we heel vervelend. Mensen wonen hier vanwege de rust en de uitgestrektheid van het landschap. En dat is weg.
Beeldbepalende hoge gebouwen zoals de Grote of Maria Magdalena-kerk, de Watertoren en natuurlijk de televisietoren moeten goed zichtbaar blijven, staat in het plan. De politiek in Goes vindt dat een goed idee. Dat Goes graag de zichtlijnen van die kenmerkende gebouwen wil beschermen, dat begrijpen we volledig. Ja, en dat willen we ook graag zo houden. Ik denk alleen dat het belangrijk is dat we ons wel moeten beseffen dat als je nieuwbouw gaat plegen, dat bijvoorbeeld nieuwe gebouwen echt van 55 meter zoals het Hotel van de Valk, of misschien wel een gebouw van 60 meter, echt enorme kolossen gaan zijn die je al van heel ver kan zien. En dat is niet hetzelfde als bijvoorbeeld een kerktoren of die mooie watertoren die we hier hebben. Ja, vanavond valt er dus een besluit over die bouwhoogtes. Dat vindt plaats in het stadskantoor van Goes. Daar staat voor ons ook politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, eigenlijk al enig idee welke kant het op gaat vanavond? Nou, 2 weken geleden werd er al over vergaderd hier in Goes. En toen bleek dat zelfs de coalitiepartijen 60 meter hoge gebouwen voor Goes wel een beetje te gortig vonden. En ook voor een hotel van 55 meter was maar weinig enthousiasme. En daarom worden er nu wijzigingen voorgesteld. De eerste is dat wij graag willen dat het plekje op de kaart in de visie waarop staat het Hotel van de Valk tot 55 meter mag, of tot 60 meter zelfs mag bouwen, dat dat eruit gaat. Dus wat ons betreft wordt dat gelijk getrokken aan die 20 meter die ook geldt voor het bedrijvenpark waar het hotel naast staat. En daarnaast willen wij ook nog een ander amendement indienen. Dat gaat over die andere 60 meter locaties, dat die naar 40 meter teruggebracht worden. Dus sowieso dat hotel naar 20 en de maximumhoogte van 60 naar 40. Correct. De verschillende partijen waren toch niet zo blij met die hoogte. Dus ja, ik hoop dat in de besluitvormende raad dat er toch tegengestemd gaat worden. Ja, Marcel, tot slot, gaan al die wijzigingen of voorstellen het vanavond halen? Ik denk het wel en dat zou betekenen dat de hoogbouw in Goes dus aan banden wordt gelegd. En dat ook dat hoge hotel niet doorgaat. Maar ik zeg het met een slag om de arm. Want ja, in de politiek, het is soms een glibberige toestand. Je weet het maar nooit. Marcel, dankjewel. Het startte vanmorgen een beetje heilig, maar niet mistig. Het werd nog een mooie nazomerdag. Een mooie dag om nog even te genieten van je strandkotje bijvoorbeeld, zou je zeggen. Maar dat ging niet op voor de eigenaren van deze kotjes, want die zijn al in winterslaap zo te zien. Het weer gelukkig nog niet, want ook morgen en een groot deel van het weekend blijft het nog even nazomeren. Met temperaturen tussen de 20 en 25 graden. Dus hup, het terras op. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.